Aanstaan. Wie gaat filmen? Nee. Is dat nu maar heel goed, hè? Nee. In de maas. Wat niet? Daar ligt ze nog in de maas. Wat een zo. Nee, niet die maar goed. Goed, ja, ja. Tot nog een akelijke idioot. Ja. Maar dat is jij ook. Dat zal wel goed gebeuren zien, hè? Ja, ik de mensen zijn laatst overleden, ik heb nu kinderen van dat is wel jou. Zo lang kapot. Zo lang kapot. God, nee, ja. Ik heb wel een keuze, hè. Ben je zo uit? Heel best. Dat is wel lang kapot, die groene Maastricht. Of is wel lang de pie doet. Oh mijn god, Phil, is dat die jonge gast? Dat is gewoon Maastricht, hoe druk je kinderen? Iemand op zijn bakjes houden. Heute trinken wir richtig hard. Wat een bier, jongen. Dat kan je echt dan moet je echt laxeermiddel voor ontsteken. Echt goed. Echt goed. Fotogeniek. Notadresens. Sorry, was in de kamer. Ik heb dat dus bij jou verteld, hè. Er niet in te zoomen, uit te zoomen. We zetten een intro aan, meneer die luistert. En je ziet. Ja, dat is niet de intro. Dat is ook niet de intro. Dat is niet de intro. Yeah. Dat is niet de intro. Niet de intro.
Een nieuw lid van de Pikkatrillaz. Nieuwe lid van de Pikkatrillaz.
De politie is je beste vriend. De goede leukende politie. En de goede leukende justitie. Beautiful ladies in the house. Beautiful ladies in the house. Hey. We meet everyone. I'm
Dames en heren, een beslissend voorbeeld vanavond klaar. Good.
Schoen, hè, jong, schoen. Oh nee, Kripo, de criminaalpolitie. We zitten toch, jongens. Gooi jongbarmig. Om een bier. Gooi je nog morgen even de camera. Ik snap dat niet. Ik snap dat niet. Het is net met me, hè? Om die later nog zelf even te zien en zo, hè? Ja, Mark. Ja, was ik met jou, jong. Ja, is leuk, hè? Die camera. Er komt boeren op commando. Anna boeren. Ja, doe eens, Anne. Jacco, gaan we daar in je auto rijden? Zo ja, dat kan straks gaan zal. Hier. Makkelijk, jongens. Zeker, Markie! En dan ben ik gewoon eens uren, hè? Wat 60 hoor! Waarom vlieg je nou sociaal mee? Roy is echt hardcore, gek. Gek blijft maar veten. Gek blijft gewoon doorgaan, Roy. Of niet? Die is gewoon hardcore, gek. Ga geen wat door, hè. Ga geen wat door. Een eenzame vrouw. Die zich aan het bedenken is, wat moet ik dan vreten? Maar dat is haar vriend al, haar lover. Ze denkt, waarom ben je nog steeds met die waardeloze zak? Jullie gaan nog door, Martijn. Lekker hè? Hey, misschien ziet je morgen hoe ik dat is. Of je zo'n vragen of en dat hoe je nou zegt. Dat is wel eens van camera. Oh ja. Doei! Niet zo! Ja, ze willen het niet. Gaat er ooit. Jullie!
Ja, dat is wel aanzetten. Geen abonnement. Bier. Nee. Maar hoe wel? In je ouders staan. Wat was het met ons? Ja, Karens. Amai. Wat ik precies deed toen ik jullie tegenkwam op de sita. Heel slecht. Nederland. Ja, vertel jij maar liever. Die avond kwamen we eigenlijk en jij raakte op straat, die is voor de brand. Zo hebben we heel gezien. Toen ging je op straat liggen. Op straat liggen? Ja, Op je knieën liggen. sprong je weer op. Toen begon je schreeuwen. En toen? Op de rand van de straat. Zonder op te laten opgemaakt. Dan ik ben onder de bus. Die ogen waren in de berg. En wat ik daarna nog hoorde, dan was je thuis en naar de winkel. Oké, maar wij hebben toen ook al voorgenomen om jou niet te laten gaan. Maar je was ontsnapt. Ik was te ver heen te gaan. Ik wist niet. Hij was er met de paddo's, hè? Ik was echt zo ver heen. Dat je naakt in huis hebt rondgerend. Ja, en lenzen uitgegooid. Lenzen uitgegooid. Maar dat heb ik ook gedaan, naakt in huis rondgerend. Ja. Dat is niet herinnering, echt. En je was er niet. Oh, ik heb er meer over. Hij trouwens gewoon een t-shirt horen wat hij al had. Ja, mooi. Nee. Lelijke, kijk. Lekker hè? Lelijke kutje. Waar is die vandaan? Toen werkte ik nog in Bruns, een sportzaak. Oh, dat is helemaal niet. Dat is gezien. Zuster. Echt scherp. Motherfucker. Evil moves. Evil moves. Ah, yes. Ik zie niks. Dadelijk moet er wel uit. Dit is een normale avond. Hoe moet je dat doen? Hoe moet je dat doen? Wat ze wil, show taak op. Kom maar heen. Je kunt een taak op. Spider Jan. Ja, nu gaat het. Ik zou de eerste keer hebben dat het kijk die homovoeten. Ja, dat is aap. Ga ik nou meneer. Alvast. Niet de reet van hem, gek. Dat geeft je niks. Hier zijn we. Wat is te doen, Arjen? Een rondje. Hey Jack, doe ze niks beters te doen. Dat zijn we Zo goed eigenlijk. applaus. Rondje. Zo. Zullen we zoomacties of niet? Ja, ik moet zoomen, jongen. Denk eraan. 30 keer zoomen. Bij jou tot 400 keer. 4 keer. Weet je niet hoe dat ding werkt, man. Nee. Ja. Nee, dat is niet hoe het werkt. Nee, neemt u op, ik ben niet zeker. En ik doe het wel voor nodig. Zeg me eens gewoon. Mooi bal. Lekker wie? Dat op die kon en doen je echt. Jeppie. Close up. Oh, kut. Bart, kom je nog video kijken bij mij of niet? Wat doe je dan? Ik zou wel seconden filmen. Nou, het hart van vol is loopt de mond van over, hè Jan? Ja.
Alles goed? Kijk geen porno, helemaal harde fietsfilms. Geen zeer. You will save us. What they got, never give up, and never choose. We're struggling through the actors. With my limo. And they're about to put on a command performance. 8 million light years away. We are actors, not astronauts. Wat een lelijke kat.